De wie ik weer een complete eerste maar van de morgen vooral uit en terug wat ruin of lichtruin. En natuurlijk die stevige wind. En het jestige waar blijft ik nog wel even, maar in het weekend liep het wel simmer te worden. Ik zet het op een berichtje. Joen en vannacht, joen nog droege perioden, letter joen op vannacht ruin en betiden kunt even stevig ruinen. Temperaturen zijn 11 of 12 graden en de wind uit het zuiden en zuidwesten die is krachtig aan de kust, krijgt 5 of 6. Ja, en dan morgen. Een dag met bewolking, de zin komt er net aan te pas. Uit en terug is wat ruim, maar ik flinke droege perioden en het meest droege waar in het oostelijke pad van de provincie. De temperaturen liggen al hoger, 14 tot 16 graden en de wind zuid-zuidwest matig en krachtig, de krachtige wind in het kust- en waardgebied. En dan terug naar maandjoen en maandnacht. Maandjoen weer een droege periode, maandnacht alweer ruim en dan zetten we terug naar Vreed, het vooruitzicht. Vreed is een dag mooi uit een droog ruim. Maar ik een temperatuur die op het hege luidt zijn 17 graden. Sneeuwen en sneeuwen, de zinnen erbij, flink wat zin op sneeuwen. En het liep het haast wel simmer, 18 of 19 graden. En zo het zomer 20 graden werken op plakken in onze provincie. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.